Ramen afplakken met de punttechniek. Hoe doe je dat? Vandaag laat ik je zien hoe je de schildersteep goed kunt aanbrengen voordat je 4 lagen verf gaat schilderen. Na deze aflevering kan jij perfect ramen afplakken en de schildersteep verwijderen zonder schade. Met deze nieuwe techniek die ik je nog nooit heb laten zien. Dus wil jij geen fouten maken? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kip Tape. Kip, hecht aan kwaliteit. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je de leukste schildertips zodat jij als doe-het-zelf het voor elkaar kan maken. Dus ben je nog geen abonnee? Abonneer hieronder op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. Ik heb van het raam alle verf verwijderd. Er zat blanke lak op dit raam en dat heb ik helemaal verwijderd. En het raam ga ik 4 lagen verf geven. Dat zou betekenen dat ik 3 grondlagen ga geven, waarvan 2 grondlagen, 1 voorlak en 1 aflak. En dan zit hij in ieder geval in een volle verfsysteem. En als je zoveel lagen gaat aanbrengen, dan is het gewoon goed om even af te plakken voor jezelf. Want dan bespaar je gewoon heel veel tijd mee. Nou, vandaag ga ik je de punttechniek laten zien van het afplakken. Hoe je effectief en sneller kunt afplakken. En dan ga ik je even laten zien welke plakband ik daarvoor gebruik. En even voor alle mensen die vaak staan te zeuren van een vakschilder hoeft niet af te plakken. Je bespaart er gewoon heel veel tijd mee. En als jij denkt, ja, ik wil niet gaan afplakken, dan ga je lekker even een ander filmpje kijken. Maar voor degenen die wel gaan afplakken en die daar eigenlijk heel veel tijd mee besparen, ga ik even laten zien hoe ik afplak. Want dat is een techniek, als je die toepast, kun je ook veel sneller plakken. Hey, en natuurlijk is het een sponsoring van Kip. Dus dit filmpje wordt gewoon gesponsord door Kip, zodat jij leert hoe je het moet doen. Dus dan weet je dat al gelijk. Maar het is ook belangrijk om te weten hoe je het doet en welke tape je moet gebruiken. Nou, de meesten die mijn filmpjes veel bekijken, die weten dat ik de gele vaak gebruik. En dit is de 3308. Hiermee, als je daarmee afplakt, krijg je geen lijmresten. Het enige nadeel is dat deze minder sterk is. Dus als je echt 3, 4 lagen gaat aanbrengen, dan wordt het lastiger om deze daarna wat eraf te halen, omdat die veel sneller kapot kan gaan. En om dit probleem op te vangen heeft Kip 1 tape die nog sterker is dan de 3308. En dat is deze, de 3373, de groene 3373. Deze heeft heel veel vezels ertussen, is eigenlijk dezelfde als de gele, alleen hij heeft veel meer vezels in verwerkt, waardoor die veel sterker is. En dus eigenlijk als je, zoals vandaag dit raam, ga ik 4 lagen aanbrengen, natuurlijk in de loop der tijd. Dan kun je de 3373 kun je dan op aanbrengen en kun je ook 6 maanden zeker erop laten zitten. Let er even op dat Kip meerdere afplaktapes heeft in het groen. Zo is bijvoorbeeld de Frog-tape in het groen. De Frog-tape is de doe-het-zelf variant van de rode Ultra Sharp 3301 die ik gebruik om te voorkomen dat de verf onder de tape doorkruipt omdat er een gel op de tape zit. En een andere groene schilderstape van Kip is de Duoband 310. Deze heeft 2 plakzijdes. De Kip 3373 heeft ook als voordeel dat je hem kunt aanbrengen op ramen met een lichte condens.
Denk daarbij aan badkamers of ruimtes waar het koud is. Dus met name als je buiten aan het schilderen bent, je hebt vaak de zon erop of regen, dan kan die gewoon 6 maanden zeker wel aan, zonder dat je lijmresten hebt. Je kunt 4 lagen of 5 lagen op aanbrengen en hij zal in zijn kracht sterk blijven wanneer je de tape eraf gaat halen. Ik ga je even laten zien hoe je dat nou doet met de punttechniek. Kijk, ik heb hier een punt gemaakt en als je daarin goed kijkt zie je dat die schuin omhoog loopt. Nou, je kunt heel veel tijd winnen als je netjes kunt afplakken en snel kunt afplakken. Nou, vandaag ga ik je de methode laten zien met de punttechniek om heel snel te plakken. Nou, hoe werkt de punttechniek? Nou, je hebt gezien dat er dus een punt op zit en het is even afhankelijk of jij links bent of rechts bent. Ik ben links en ik begin zo direct, ga ik aan de rechterkant beginnen. En omdat je een punt hebt aangemaakt, ga je die punt eerst bovenin aanbrengen. En er zit een systeem in hoe je hem kunt afplakken. Nou, die punt die ga ik bovenin zetten. En dan zet ik precies in het hoekje, zet ik hem erop. Je hoeft niet helemaal strak in de hoek, maar wel er dichtbij. En zorg dat je altijd even 1 mm of 2 mm, maar in dit geval laat ik 1 mm ertussen zitten. Dus niet op de kit plakken, maar echt op het glas. En tussen de plakband en je kit moet eigenlijk even 1 mm ertussen. Nou, die breng je even aan. En je gaat met je hand, waar je dus mee bent, of links of rechts, in dit geval doe ik nu even met rechts, trek je hem aan. En met deze kun je sturen. En als je hem ergens hebt, dat je denkt, dit wil ik hebben, dan kun je hem aandrukken. Kijk, en nou kom ik op het punt uit waarom ik het de punttechniek noem. Als je nou hier beneden bent, druk je even met je nagel zo erin. Heb je in ieder geval die lijn erin. Weet je ook waar het laatste stuk eindigt. Zet je je schrapertje, die zet je erin. En de schraperpunt, deze, die zet je precies op de punt van de hoek. En dan ook schuin omhoog. Dus zet je hem erop, trek je hem los. En wat we nu gaan doen, we gaan nu over naar de bovenkant. Nou, wat er nu gebeurd is, ik heb hem dus daar afgesneden onderin. En hij is omhoog afgesneden, zoals je het hier kunt zien. Die punt die omhoog staat, die gaan we weer gebruiken. En dan starten we met deze punt weer bovenaan. En vanaf daar ga ik die kant op. Ik zet dus mijn aangemaakte punt, die ik hier heb, zet ik dan daar weer precies op het punt van die andere tape. En het mooie is, omdat hij dus schuin is, komt hij niet tegen deze kant aan, maar hij zal naar binnen toe gaan lopen. Dus je gaat hem nooit raken en dan blijft deze rand die blijft dan mooi scherp. Dus die heb je erop, zet je hem even vast tot een millimeter ruimte over. En dan kun je die aantrekken, zet je hem daar vast en heb je een mooie strakke lijn. Wat je hier doet, is weer hetzelfde als dat je daar doet. Kijk, ik laat hem hier los, zet hem vast en ik markeer even de hoek. Ik ga je zo vertellen wat een foute methode is, dus wat je niet moet doen. Maar we zijn hierboven daar geëindigd en nu gaan we diagonaal verder daar onderin. Dit gaan we niet schilderen, maar omdat we nu de film gaan maken, doen we net alsof dit een stuk hout is wat je dus wel moet schilderen. En dan ga je dus hier op deze punt gaan we weer verder. En tenslotte houden we nog 1 punt over en die punt die gaan we bovenin starten. Gaan we zo naar beneden, dan ga ik je even beneden laten zien hoe je hem daar netjes afwerkt. Nou, je ziet dat hier dus die punt omhoog staat tot aan het laatste puntje. Deze brengen we dus eroverheen en doe je ook weer even de markering erin brengen. En dan zie je meteen waar die andere punt is gebleven. Daar zet je hem precies op. En je haalt hem eraf. En je ziet dat hij mooi recht afgehaald wordt. Als je deze techniek gaat toepassen, zijn er nog een paar kleine dingen waar je wel even de aandacht aan moet geven. En die ga ik je nog even laten zien. Als je nou afgeplakt hebt, zorg dan dat die randen goed dicht zitten, want je wil niet dat daar toch nog water in komt en dan komt hij toch wel wat meer los. Altijd even goed aandrukken, bovenop met name, en dan zal die ook goed blijven dicht zitten en dan heb je ook geen water in.
En een ander ding waar je even nog op moet letten, je hoeft hem niet helemaal strak tot in de hoek elke keer aanplakken. Als je de eerste begin een klein beetje ruimte over hebt, dan is dat prima. Alleen die hoek die je dan maakt, maak hem dan niet te scherp, maar wel gewoon een hele lichte bocht. Dit is natuurlijk echt een scherpe punt. Maar als die iets minder scherp is, dan zorg je in ieder geval daarmee dat je hem goed af kan dekken door die hoekjes heen. En dan heb je hem gewoon heel mooi strak. En op die manier heb je altijd de punt die je als laatste hebt gesneden en dan kun je daar steeds mee starten. Het enige waar je wel op moet letten, is dat je deze lijn langs het glas, dat je die echt even goed aandrukt en daarmee voorkom je dat de verf er onderdoor komt. Als je nou links bent of rechts, kun je even aan twee kanten beginnen. Ik ben links, dus ik begin even hier aan de rechterkant naar beneden. Dan gaat die schuin omhoog gesneden worden. Dit stuk pak ik hierboven, ga ik hier verder. En omdat ik links ben, kan ik met mijn linkerhand de tape als het ware aansturen. Dan ga ik dus die kant op. Daar gaat hij weer schuin eruit. Dan ga ik vervolgens diagonaal daar starten. Die kant op. Hier diagonaal snijden. En dan start ik hierboven. En eindig ik hier beneden. Ben je nou rechts, dan begin je aan deze kant. Zo naar beneden. Snij hem daar door. Dan kun je die kant op en dan kun je de tape namelijk aan de andere kant aansturen. Dus dan ga je daarna daar naartoe. Snij hem door. Ga je diagonaal starten daar beneden. Deze kant op. En dan van boven naar beneden. En op die manier creëer je gewoon hele mooie scherpe lijnen. Als je de plakband eraf gaat halen, haal hem dan af in een hoek van 45 graden. En altijd naar het midden van het glas toe brengen. Dus de plakband deze kant optrekken. Nooit naar het geschilderde schilderwerk. Want daarmee kan je eventueel de verf lostrekken. Ga ik een andere keer een ander filmpje over maken. Maar zorg dat je hem in ieder geval naar binnen toe trekt. Kan je deze plakband dan ook binnen gebruiken bij lijnen aanmaken? Ja, dat zou kunnen. Maar als je ondergrond nou niet heel erg stevig vastzit of je ondergrond is heel erg vers, dan zou je dat eigenlijk anders moeten doen en heb je ander tape voor nodig. Nou, daar ga ik je even in het filmpje hiernaast, ga die even aanklikken. Daar leg ik je uit hoe je dat kunt oplossen. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal om nog meer leuke tips te krijgen. Geef me nog even een blauw duimpje en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!